Kerst staat bijna gelijk aan lekker en veel eten. Daarom vraag ik aan diëtiste Margje Vlasveld hoe ik kan voorkomen dat ik me helemaal volprop bij het kerstdiner. Nou, met het kerstdiner is het probleem altijd dat het heel lekker is en ook heel veel. En ja, als je begint, dan denk je, oh, dit was een heerlijk soepje zeg. Dan wil ik nog een beetje van niet doen. Echt niet doen, nooit twee keer opscheppen van één gerecht. Want ja, er komt nog veel meer. En uiteindelijk is het gewoon altijd al overdadig. Dus ja, dat is tip 1. Verder, nou ja, kan je ook kijken van niet te veel opscheppen. Kijk van, weet gewoon, er komt meer en het is machtig en ik voel me lekker voelen. Je drinkt er vaak een wijntje bij, ja, of iets anders. Dus dat vult ook nog eens een keer je maag. Dus probeer niet te veel op te scheppen en ook heel goed te proeven. Dus niet te snel te eten. Want dan schep je, ja, dan denk je, oh, dat is alweer op, ik heb niet geproefd. Dan wil je natuurlijk wel nog een keer goed proeven. De gastvrouw of de kok zeg maar eer aandoen door met aandacht te eten van wat is dit allemaal. Dat is heel belangrijk. En diëtiste Myrthe Hopmans, een collega van Margje, heeft wat goede recepten paraat. Jazeker, we hebben een hele hoop leuke recepten geselecteerd voor de feestdagen. Van brunch tot hapjes, tot diner en dessertjes. Dus als mensen inspiratie zoeken, dan kunnen ze die bij ons opvragen. Ja, lichte soepjes, hapjes met groenten, inderdaad weinig room of vet, waardoor je heel snel overvol zit. En toch feestelijk.